Maar vorig jaar had ik een voorstelling waar op een gegeven moment ook... het ging over, ik had heel veel glitters aan en uiteindelijk stond ik glitterloos op dat podium. En ik had ook een glittertop en die ging op een gegeven moment ook uit. En er zat gewoon nog van alles overheen. Maar ik kwam nadat ik mijn publiek had gesproken terug en toen stonden ze met mijn BH dus over te gooien. Die vrijwilligers. Serieus? En toen dacht ik ook wel weer, oh ja, dit is het soms ook gewoon, weet je wel? En dan moet je die dus afgrissen en zeggen, serieus? Tegen die mannen dus. Is dit, ja, vonden jullie dit grappig? En dan lopen dus weer als vrouwen en denk je, volwassen hering. Vrijwilligers. Ja. Als dat nog de 12, 13-jarige pubers zijn die toch al de hele show om zeep helpen. Ja. Ja, en dan moet ik mezelf ook wel weer op de terugweg dat je denkt, oh mijn god. Weet je wel, gewoon wat er dan weer gebeurt. En dan over serieus genomen worden, weet je wel. Dat zijn wel de momenten dat je even weer bij elkaar moet rapen.